My name is Fabian Kvam, from Norway, 20 years old. Born and raised in Tromsø, northern Norway. Then you went to Mjøndalen? Yeah, Mjøndalen is a club a bit outside Oslo. I played there last year. Het is ook even spannend voor zulke jonge jongens bij zijn naaiclub. Dus waar Joert had er alleen nog trainen bij de groep, maar wel alleen nog. En dan willen we eigenlijk morgen kennen een gedeelte meiden, maar misschien meer onder 21, maar ik aan even jaren. En dan wordt het daarna oor weekend sluit eraan. En dan is die spanning, die eerste spanning er al. Dit jonkje dat komt uit de Noorse competitie en die is eigenlijk rond 1 december stopt. Hij wordt trot traint, maar dat is even wat oors. Maar jonge jongens kennen heel snel. En we hebben goede spelers, dus we gaan hulp protten. Hè? What kind of player are you? I'm a quick player. Likes to go with the ball and dribble. Like to score, assist. I will say I'm a hardworking player. Als het hem spelen sjost, oogt hij als een flegmatieke boetspeler, maar dan in de positieve zin. Flegmatiek ken ik wel eens makkelijk best, maar dit oogt heel makkelijk, maar het is op een hele goede manier. Laat me het zo zeggen. Hij kan passeren, het is een vrij grutte jongen die met zwapperbeen, dus maar hij is ook snel. En hij rent er zo langs. En, het is eigenlijk wel een hele speciale jongen. En was mij die Noorse en Zweedse jongens had, die passen heel snel aan. Een goede meesting, dat merkte ik voort in de gesprekjes die staat. Met zijn begeleiders, met hem, ja, is goed in.